Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat we een prostitutiecentrum moeten hebben. Dat heeft minister-president Gilma Pik-Pisas gisteren in het parlement gezegd. Pisas die sprak tijdens het vragenuurtje, dat was aangevraagd door onafhankelijk staatslid Zita Jezus Leitu. Hij zei onder meer dat er een prostitutiecentrum moet komen op Curaçao. En dat is natuurlijk allemaal naar aanleiding van die discussie over de aanschaf van Campo Alegre. Dat is bijna 9 maanden geleden aangeschaft voor bijna 8 miljoen gulden. Maar het is nog steeds niet duidelijk wat er gaat gebeuren. Zita Jezus Leitu had er veel vragen over. Zo wilde ze onder meer weten waarom accountantskantoor SOAB nu pas een haalbaarheidsstudie gaat doen over het openluchtbordeel, terwijl het al 9 maanden geleden is aangeschaft. Volgens Pisas is er veel vraag voor een dergelijk centrum. Hij wordt door de bevolking er vaak op aangesproken. Er is momenteel sprake van illegale prostitutiecentra op het eiland. En dat is opnieuw een bewijs, zegt de minister-president, dat er iets gereguleerd moet worden. Jezus Leitu blijft bezorgd, dat zei ze na afloop van het vragenuurtje. Ze had heel veel vragen voor de minister-president over wat gaat er gebeuren met Campo. Waarom is het aangeschaft? Waarom is er nog steeds geen duidelijkheid? En volgens haar draait de minister-president eromheen. Geeft hij niet direct antwoord. En in die zin is ze teleurgesteld en vindt ze dat de bevolking recht heeft op duidelijker antwoorden hierover. 8 miljoen gulden is natuurlijk niet. Vandaag beslissing over Kalmus, dat staat vandaag in de Extra. Op het moment van opnemen is nog niet duidelijk of Reinox Kalmus kan blijven zitten. Hij is aangehouden, gearresteerd op verdenking van valsheid in geschriften. Er wordt bepaald of hij nog langer vast moet blijven zitten. Sowieso lijkt alles erop te wijzen dat hij verdachte blijft in de zaak. Maar het is niet zeker of hij daadwerkelijk ook daarvoor in de cel moet zitten. Omdat er invallen zijn gedaan in zijn huis en in zijn kantoor. En dat alle spullen die nodig zijn voor het onderzoek inmiddels bij de politie in handen zijn. Dus het moet nog bekend worden gemaakt, maar de Extra gaat ervan uit dat Kalmus dit weekend vrij zal kunnen zijn thuis, maar nog steeds verdacht is. Rust teruggekeerd bij Tele Curaçao, dat meldt de Extra vandaag. Er was eerder deze week sprake van een werkonderbreking onder werktijd. De personeelsleden van Tele Curaçao zijn het niet eens omdat er afspraken zijn gemaakt met de directie die niet na zijn gekomen. Nu heeft Marne Manuela van de APVO laten weten dat er is onderhandeld met de directie. Dat het intensieve onderhandelingen waren en dat er nu een overeenkomst is bereikt dat het management van Tele Curaçao vandaag de achterstallige vakantiegelden van vorig jaar aan de werknemers zal uitbetalen. Daarmee is de rust wedergekeerd en wordt er verder gewerkt op de werkvloer van Tele Curaçao. Volgende week wordt nog verder gesproken tussen de vakbond en de directie. Nog veel vragen over drugsroof. De afgelopen dagen is er in de rechtbank uitgebreid gesproken over een ingewikkelde zaak waarbij 670 kilo cocaïne is geïmporteerd, 190 kilo cocaïne is gestolen, er zijn wapens bij betrokken, 6 verdachten, sommigen ontkennen. Het gaat allemaal van drugs die gestolen is door de boot Ban Pabai. De zaak heet Tiger. En er is op dit moment 1 man die een straf te horen heeft gekregen, 4 jaar cel voor het plegen van een ripdeal, namelijk het stelen van drugs van andere criminelen. En er moet nog uitspraak worden gedaan over de zaak. Maar de andere verdachte, een deel daarvan, blijft nog verdachte en meer onderzoek is nodig, aldus het OM. Kustwacht haalt zieke toeristen op. Gisteren moest de kustwacht uitrukken naar Klein Curaçao. Daar was een melding binnengekomen dat er een 55-jarige toeriste onwel was geworden tijdens haar bezoek aan Klein Curaçao. Hierop is direct contact opgenomen met de Citro-arts en deze adviseerde dat de vrouw naar het ziekenhuis moest voor medische behandeling. Daarop is de kustwachthelikopter naar Klein Curaçao gegaan, heeft de vrouw opgehaald, haar naar Hato gebracht, daar stond een ambulance te wachten en die heeft haar naar het ziekenhuis gebracht. Tot slot aandacht voor Gaza. Gisteren heeft de organisatie Curaçao voor Palestina brieven overhandigd aan de minister-president Gilma Pik-Pisas,
aan de statenvoorzitter Chiaretti America Francisca en aan statenlid Anna Maria Pauletta. Allemaal met het verzoek om aandacht te besteden aan de verschrikkelijke situatie van de bevolking in Gaza. Die hebben het heel erg moeilijk. Het land is in oorlog met Israël, zo zegt Curaçao voor Palestina. En daarom is aandacht gevraagd aan deze verschillende personen in de regering. En de organisatie werd bijgestaan door adviseur Tico Vos. We gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op de BES-eilanden, want vanwege de hitte heeft de politie een ander uniform voor de rest van het jaar. Vanwege de hitte zullen vanaf komende maandag tot eind van dit jaar de agenten van het Korps Politie Caribisch Nederland te zien zijn in een sportshirt in combinatie met het veiligheidsvest. Dit in plaats van het gebruikelijke zwarte polo-short met de horizontale gele streep. Het sportshirt, donkerblauw, is van ademend materiaal dat normaal gesproken wordt gebruikt tijdens het sporten. Maar vanwege de hitte en vanwege de veiligheid, gezondheid en het comfort van de agenten is besloten deze sportshirts gewoon te gebruiken als normale kleding. In januari 2025 zal er weer worden overgegaan op het dragen van het gebruikelijke polo-shirt. Het is niet voor het eerst, vorig jaar werd het ook geïntroduceerd en de feedback van de medewerkers was zeer positief. Vooral in deze hete maanden op de eilanden biedt de dunne stof van de sportshirt een comfortabele en veilige optie voor de collega's die op straat werken en ze kunnen daardoor beter omgaan met de hitte. We gaan naar Aruba, want daar heeft minister-president Evelyn Wever-Kroes om tafel gezeten met leden van het jeugdparlement. Aruba heeft een jeugdparlement. Op Curaçao is dat vanwege verschillende redenen op dit moment niet het geval. Maar Evelyn Wever-Kroes zei dat het nuttig is om te praten met de jongeren. Het is goed om te horen wat zij belangrijk vinden en het jeugdparlement noemt ze een belanghebbende voor de regering. Op dit moment zijn ze bezig met het belangrijke proces van het kiezen van nieuwe jonge parlementariërs en jonge ministers. En als die er eenmaal zijn, wordt er weer opnieuw een afspraak gemaakt met de regering. Het is een stichting, het Jeugdparlement op Aruba, sinds 2003, dat volgens de minister-president belangrijk werk levert en ook op een goede wijze en positieve wijze de regering adviseert en vragen stelt over zaken die van belang zijn voor de jongere generatie. Dan gaan we naar Bolivia. Daar was eerder deze week een staatsgreep. Die is binnen enkele uren weer teruggedraaid. Maar de regering van Bolivia heeft aangekondigd dat ze streng zullen optreden tegen de 17 militairen en burgers die nu zijn gearresteerd. 15 van de gearresteerden werden gisteren gepresenteerd met handboeien, kogelvrije vesten en onder politiebewaking. De twee anderen, generaal Juan José Zúñiga en vice-admiraal Juan Arnes, die worden beschuldigd van het leiden van de actie. Die zijn gisteren gearresteerd. Volgens de president Arce heeft hij niks te maken met de coup. En de
Er zijn mensen die anders beweren, maar volgens artsen heeft hij nooit gewild dat dit plaatsvond. En hij verwerpt de coup dan ook. In ieder geval lijkt de positie van de huidige president sterker, nu de coup is neergeslagen. Ook is er veel internationale steun voor de 60-jarige president. En na de mislukte staatsgreep lijkt hij dan ook beter gepositioneerd te zijn. Dus als er iemand beter is geworden, is het de huidige president, zo weten verschillende deskundigen in Bolivia. In ieder geval moet de rust gewaarborgd blijven. Volgend jaar zijn er verkiezingen en er zijn veel spanningen in Bolivia. Maar de staatsgreep, deze ondemocratische actie, is in ieder geval compleet gestaakt. Dat was Extra-Journaal. Ik wens u een hele prettige dag, prettig weekend ook. Vanaf volgende maand word ik vervangen. Ik ben op vakantie en in augustus ben ik weer terug. Maar Extra-Journaal blijft gewoon verschijnen, dus blijf kijken. Ik zie u dan weer terug. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.